Wat, zijn jullie Mongolen of zo? Oh nee, wij komen niet uit Mongolië niet. Ik kom uit Zuid-Afrika, Maya komt uit België Brabant. en Mai komt uit Japan. Amsterdam. Japsterdam. Japsterdam. Waar ligt Japsterdam? In Drenthe? Want in mijn dossier staat Nagasaki. Oh, dat is Drents. Voor Drenthe. マイマイさん、あなたの言い訳はあなたのカラーコンタクトレンズよりもさらに Herkansing. Ik ga het makkelijk voor jullie maken. Niet omdat ik jullie aardig vind, maar omdat ik jullie dom vind. Gaan jullie maar presenteren over geschiedenis van Zuid-Afrika, België Maar ik kom niet... en... Drenthe. En ik verwacht ze vrijdag om 5 uur. 5 uur vrijdag? Oh nee, dan kan ik niet. Dan heb ik griep. Oké dan, 5 uur op donderdag. Oh, dan heb ik aids. Woensdag. Dan ben ik dood. Dinsdag. Maar ik kom niet uit... Vandaag, 5 uur, mediatheek eruit. Let niet op mij